Steeds aan het filmen? Ja. Top. Dit is het. Die dan jullie ook 5 aan de ding. Ja, die hadden we rechtop gezet. Alles tegelijk. Oei. 3000 consumenten dingen neerzetten. Oh, kijk wel, dit is eruit. Ja. Wow. Ik ga via Rory zitten. Ga er gewoon eten. Doe je hem nou echt? Ja. Zullen we maar wat doen? Hoe staat je broer? Kun je het even laten zien? Ik kom zo'n huis. Ja, gaat die. Ik heb... Ik wil er wel. Vroeger is water. Ja, zelf niet. Die moet je kijken. Recht op sterretjes. Ja, vanmorgen wat doen. Die gaan straks echt vol gaan. Wat is laat?